Daarna gaat Jarno bij André een cover zetten. Toen André jong was, heeft hij een tattoo laten zetten van Stamgasten. Ja, toen was hij 23 en daar wilt hij nu iets anders voor hebben. Toen kon Jarno het niet laten om over zijn eerste tattoo te praten. Nou, hier is hij dan. Het hele verhaal van Jarno's eerste tattoo. Ik had altijd wat vrienden die waren ouder dan mij. En een paar jaartjes of zo, of een jaartje. Maar iedereen liet zich toen een tatoeëren. De jongens waren 16. Maar ik wou natuurlijk ook een tattoo. Anders hoorde ik er niet bij, weet je. Dan gaat niemand meer mee om. Sterf je eenzaam. Je kent wel dat puberdrama. En ik heb hem toen helemaal zelf bij elkaar gejankt bij mijn ouders. En toen, toen mocht ik dan een tattoo laten zetten. Dus we zijn er naar, hoe heet het? We gingen dan kijken in die tijd wat een goede tattoo shop was. Nergens verstand van, dus je weet het ook niet. Dus we zijn in de Gouden Gids gaan kijken. En toen kwamen we bij Dick de Wit in Utrecht uit. Dus daar zijn we heen gegaan. Nou, dat was helemaal top. Weet je? Kom je daar binnen, dan wordt er gevraagd wat je eigenlijk wil. Een flauw idee, weet je. Want ik wou een tattoo, maar ik heb er niet over nagedacht wat ik wou. Gelukkig had hij toen nog zo'n ouderwets shopje op de Frederik Herenstraat met allemaal van die plaatjes op de muur en zo. Ik denk dat het niet veel groter was als ja. Dus zo, kijken zo. Ik kreeg 75 gulden. Die wil ik hebben. Oké. Nou, dan mocht ik daar gaan zitten. En ik was natuurlijk van tevoren had ik al het idee van als ik straks naar buiten kom met die tattoo, dan ben ik echt fucking rockster. Gewoon iedereen in Zeist, die wordt helemaal gek. Dus ik had mijn shirtje van Metallica, had ik de mouwtjes al vanaf geknipt. Ik denk, ik kom straks naar buiten en ik ben helemaal de man. Nou ja, uiteindelijk kwam ik naar buiten met zo'n drukverband erop. Dat ze in die tijd nog deden. Dus ik liep over het trein of dat ik door een schot hagel geraakt was. Ik denk, nou, dat is ook weer lekker. Maar daarna mocht je het er dan afhalen, weet je. En dus de volgende dag was het vrijdag. En toen was het koopavond in Zeist. En weer dat shirtje aan. Nou was je tattoo goed te zien. Dus maar dan kom je aan het begin van de winkelstraat daar. En dan sta je zo. En je mocht 2 weken niet in de zon. Nou, aan de rechterkant was helemaal donker en de linkerkant was schaduw. Ik heb de hele avond aan de linkerkant gelopen. En me naar mezelf kijken in de etalage. En zo, ik ben echt fucking cool. Ik was waarschijnlijk de grootste sukkel die rondliep daar, maar die was echt helemaal top. Ik heb die tattoo nog steeds. Hij gaat er ook nooit meer af. En hij ziet er nog echt top uit voor zijn leeftijd. Moet hem even laten zien. Dikkie. De Boda. Yeah. Hey, Chicky, kom lekker achterop. Met een coole motor versier je Chickies met gemak. Maar pas wel op, voor je het weet heb je een snor onder je zak.